beetje stompoomachtig. Totdat jullie kijken naar deze gloednieuwe video. In deze video ga ik een Q&A opnemen. En ja, laten we maar lekker beginnen bij het begin. Ik heb er in ieder geval heel veel zin in. En ja, laten we maar eerst beginnen. Waarom ben ik met YouTube begonnen ooit? Het is een beetje begonnen met reclame maken voor ons Minecraft-servertje. En ja, toen vond ik het leuk. Toen ging ik gaming-video's maken. Ja, ik vond dat best leuk. Op een gegeven moment heb ik ook kookvideo's gemaakt en muziekvideo's. Ja, en zo is het eigenlijk begonnen. Wat vind je leuker om te maken? Gamevideo's of real life video's? Ja, dat is een hele moeilijke vraag. Ik denk toch eerlijk gezegd wel real life video's. Alleen ja, dat kan niet dagelijks, dat kan niet altijd. En ja, ik doe gewoon mijn best. Kijk, net als deze video's, ik vind dat ook super leuk om te maken. En ja, de kwaliteit van gamevideo's van mij, ja, dat vind ik eerlijk gezegd best wel slecht, eerlijk gezegd. Dus ja, maar ieder zijn mening. Sommigen vinden dat ik goed kan zingen, maar ik kan totaal niet zingen. Maar je favoriete serie is daarom ook juist Koken met Magda. Hoe zie ik mijn kanaal in de toekomst? Ja, dat is een best moeilijke vraag. Ik denk dat ze nog wel een goede gaan maken. Ik hoop rond de 500 abonnees ooit te komen. En ja, gewoon dat we een leuk clubje hebben. Van kom, ik ga dit opnemen, ik ga dat opnemen. En ik hoop in de toekomst veel toffere series te maken. Want nu op Pomodoro is het vooral gaming. En ik ga proberen om toch meer real life video's te maken, net als dit soort Q&A's. En ja, Koken met Magda vond ik ook een hele toffe serie. Helaas is er daar nog maar één video van beschikbaar. Ik zal hem zeker checken. En ja, de twee muziekvideo's, muziek is echt niet voor mij jongens en meisjes, ik kan totaal niet zingen. Dus ja, die video's zou ik eigenlijk niet checken, maar als jullie me toch een keer willen horen zingen, kan je altijd op die video's klikken natuurlijk. Voor de rest kreeg ik nog de vraag, waar neem jij Koken met Martijn op? Nou, laten we dat maar even aan jullie gaan zien. Ik neem Koken met Martijn hier zo op, bij mijn ouders thuis, hier zo in onze mooie keuken. Wauw. Ja, nee, dat ziet er netjes uit. Mijn moeder heeft de tuin opgeruimd, dus dat ziet hier ook netjes uit. Wauw, mooie achtertuin. Maar ja, ik mag niet al te veel van het huis laten zien, dus de camera even weer op zwart. In ieder geval, dat was de keuken van Koken met Martijn. Voor de rest kreeg ik nog de vraag, wat is jouw favoriete YouTube-kanaal op het moment? Ik denk toch wel Stuk TV, omdat die kwaliteit van die video's echt super goed is. En ja, ze doen het best wel goed. Ik kijk ook nog andere YouTubers, game-YouTubers en ja, normale YouTubers. Maar de laatste tijd kijk ik niet meer zoveel YouTube. Omdat ik nu zelf mee bezig ben met video's maken, fans onderhouden en al dat soort dingen. En ja, ik probeer eigenlijk gewoon dit soort kwaliteit te gaan doen. Gewoon weer lekker praatvideo's, real life, gewoon een beetje dit, een beetje dat. En ja, eigenlijk wil ik daar wel weer naartoe. Maar ja, voor mij is het nog best wel moeilijk, aangezien ik van 's ochtends vroeg 7 uur tot 's avonds 7 uur weg ben van huis. En ja, om dan dit soort video's te maken, nou, dat gaat het niet worden. In de weekenden, ja, en dan zit ik meestal met ouders die thuis rondlopen, met mijn zusje die thuis rondloopt. Dus ja, een video opnemen hier, ja, dat gaat ook niet. En een vlog, ja, een vlog, wat moet ik vloggen? Ik vlog niet zoveel. Dus ja, dat is eigenlijk een beetje de reden waarom ik niet vlog en ja, waarom alles een beetje zo loopt. Nooit meer YouTube kijken of nooit meer tv kijken? Nou ja, dat is op zich een best makkelijke vraag. Dan nooit meer tv kijken, want tegenwoordig komen alle tv afleveringen ook op YouTube te staan of op andere platformen. Dus ja, wat is er nou voor vraag? Welk YouTube event vind je het leukst en waarom? Er zijn best wel veel YouTube events. Bijvoorbeeld in de YouTube Gathering, in Feed en dan heb je nog allemaal andere kanalen die het doen. Maar ja, als ik moest kiezen tussen Feed en de YouTube Gathering, welke lijkt mij leuk? De YouTube Gathering is meer van het ontmoeten. Ja, de ontmoeting tussen fans en creators. Feed is meer een prijzen show. Dus ja, waar zou ik zelf eerder een ticket voor kopen? Ik zou denk ik toch voor Feed gaan. Alleen omdat dat het meest spannender is met de prijzen van wie is het grootste YouTube kanaal en dat soort zaken. Maar ja, daarom kies ik eigenlijk voor Feed. Welke YouTuber zou je willen zijn en waarom?
Ja, eerlijk gezegd, het liefst wil ik geen YouTuber zijn. Een bekende YouTuber zijn, die zijn net als een Dus David of een Kingalucht of een Geel van Stuk TV. Ja, maar ik heb daar eigenlijk niet zoveel voorbeelden in. Ik ben het liefst gewoon lekker mezelf. Ik doe gewoon zelf mijn eigen ding. En ja, ik hoef niet ergens per se op te lijken of te doen of dat soort dingen. YouTube of werken bij je vader? Dat is moeilijk. Ja, als ik moest kiezen, ja. Eerlijk gezegd, ik vind werken bij mijn vader echt super leuk. En ja, echt super tof. En ja, ik wil er eigenlijk wel mee doorzetten in de toekomst. Maar ja, YouTube. Ja, ik zie YouTube eigenlijk meer als hobby, gewoon even iets extra bij. Maar als ik echt moest kiezen, dan zou ik toch maar kiezen voor. Ja, het fulltime werken bij mijn vader. Wat vind je van je zusje? Voor de kijkers die het niet weten, ik heb een zusje. Ze heet Jasmine. Ze is 17 jaar. Ik ben 18. Ik word bijna 19 over 30 dagen, is alweer. 30 oktober word ik 19. En wow, wat gaat de tijd toch snel. Maar wat vind ik van Jasmine? Ja, ik en Jasmine hebben niet zo'n hele goede band, maar ja. Er zijn in het verleden ook wel dingetjes gebeurd. Die best jammer zijn. Zou je graag een sterkere band met haar willen hebben dan? Ik wel, maar ja, andersom niet. De band ligt niet echt zo goed. Dus we zeggen gewoon meestal hoi, we zijn gewoon uit tegen elkaar. Maar achteraf verbrommen en gezeur daar, ja. Dat is niet allemaal leuk. Maar voor de rest, ik denk dat het wel een aardig persoon is waar anderen misschien wel mee kunnen opschieten. Maar ik in ieder geval niet zo. Ik word er een beetje lui van, om het zo maar te zeggen. Maar voor de rest gewoon, is het wel een aardig meisje. De laatste tijd krijg ik ook de vraag, hoe zie je kamer eruit? Op het moment is het best wel een beetje een rommel op mijn kamer. En ja, hiermee wil ik ook de video afsluiten. We gaan nu naar boven toe. Zo. Ik mag niet te veel filmen. Dus we gaan even naar boven. Vanaf de trap kunnen we wel filmen. We lopen nu naar boven toe. Ik vind het super leuk en super spannend. Hier hebben we de badkamer, hier hebben we mijn ouderskamer en hier hebben we mijn kamer. Zo te zien valt de rotzooi wel een beetje mee. Daaronder is oh my god, mijn bed is totaal niet opgemaakt, boeiend. Kijk, hier zo heb je mijn computer en hier mijn PlayStation 4. Oh, hij gaat op rust staan. En hier zie je mijn computer waar nog allemaal video's aan het editen zijn. Hoe gaat het met 7170? Nou, het editen gaat goed. Kijk, hier zien jullie ook gewoon allemaal brieven. Kijk, hier zo liggen allemaal papieren. Dit is een werkstuk die heb ik in Bergen op Zoom gemaakt. Dit is een werkstuk die heb ik in Tilburg gemaakt. En voor de rest heb ik niet veel te vertellen. In ieder geval, ik wil jullie bedanken voor deze video. Voor het kijken naar deze video. Hartstikke bedankt. Doe blauwe duimpje omhoog. En dan zeg ik zoals altijd, later. Welke YouTuber haat ik het meest? Dat vond mij niet zo'n hele moeilijke vraag. Want er is maar één persoon die ik het meest haat. Dat komt gewoon door de YouTuber zelf. Op een event heb ik die YouTuber leren kennen. Die was toen nog niet zo heel groot. Nu is dat ook nog niet zo groot, maar ze is nog wel aan het groeien. Daar had ik een heel goed gesprek mee. Op Twitter is het toen 2 maanden later of zo, zijn er dingen. Ging ze allemaal zeggen van dat ze mij totaal niet kennen mee. En dat ze me nog nooit hebben gezien. Ik snapte dat ook niet allemaal, want we hadden gewoon een goed gesprek. Ze is me echt niet zomaar vergeten. Maar jullie vragen jullie nu af, om wie draait het dan, Magda? Wie haat jij het meest op YouTube Nederland? Dat is Sophie Oeschi. Ik vind het gewoon de meest rare YouTuber die er is. Wat zij doet, die content die zij maken, dat kan gewoon echt niet. Ze gaan gewoon helemaal over de grens. Ze gaan gewoon mensen zomaar blokkeren. Waar ze mee hebben gesproken.
waarom? Ja, dat begrijp ik ook niet, maar ja. Ik doe niet al te moeilijk daarover. Maar waarom haat ik jou het meest? Ik haat jou het meest omdat je dingen over andere personen gaat zeggen die helemaal niet waar zijn. En iemand gewoon belachelijk maken. Op dat moment leden allemaal veel mensen mij kennen en was er weer even een hype tussen mij. En ja. Als dan iemand zo stuurde, ik leg wel dan maar reacties achter van wow, Martijn, wat? Ja, die gesprekken zullen vast allemaal nog wel op het openbare internet zijn. Maar hier even wat screenshotjes, piep, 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 privé DM. En ja, dat was mijn berichten van Twitter. En ja, ik vind gewoon dat je niet iemand zo zwart kan maken. Kijk, als je gewoon 2 dagen eerder gewoon een heel goed gesprek hebt en dan zeg je 2 maanden later van ik ken jou niet, je bent slecht, je moet niet zo raar doen, what the fuck, dat soort dingen vind ik gewoon niet kunnen en zeker moet je daar gewoon een lijn mee trekken. Waarschijnlijk al een keer in gespeeld dan, en dan is het gewoon goed denk ik, van beide kanten. Maar voor de rest heb ik eigenlijk niet echt YouTubers die ik haat. Ik vind ze allemaal wel aardig. Voor de rest heb ik daar niet echt iets over te zeggen. Vind ik.